Niets is zo vervelend als een kapotte smartphone. Is je telefoon kapot? Met onze 30 minuten service maken wij hem snel en vakkundig. Als je bij ons langskomt, bekijken we direct of we je telefoon kunnen repareren en gaan we meteen voor je aan de slag. Vanuit ons Repaircafé kan je live meekijken hoe een van onze medewerkers je telefoon repareert. Kortom, is je telefoon defect? Kom dan langs bij Repairpoint en ben verzekerd van een snelle en vakkundige reparatie.